minuten over half elf. U bent terug bij Sport aan Tafel. Goedenavond. PSV werd vrijdagavond landskampioen. De Eindhovenaren kunnen het clubrecord breken. Ze staan nu op 75 punten. Eerder werd ooit 77 punten gehaald. Met nog 3 wedstrijden voor de boeg. Moet het dus mogelijk zijn om daar ruim overheen te komen. Laten we even kijken. Even gaan kijken naar afgelopen vrijdag. En vooral na afloop toen ze kampioen waren. Heeft deze ploeg kampioen gemaakt? Ik denk de collegialiteit, de beleving in de groep. Een goede trainer die een bepaalde richting uit wou en die de spelers goed op hebben gepikt. En, ik denk dat dat de verdienst is van een trainer die het heel goed kan overbrengen aan een groep. En ja, ik zeg een fantastische groep gewoon. Ik heb nu dan 8 wedstrijden moeten missen. Tot nu toe. En ja, dat is balen. Maar goed, ze zijn kampioen. Op het moment sta ik nu in mijn kleren, maar ze zijn vandaag kampioen geworden, maar ik voel het toch over het hele seizoen gezien als een duidelijke beur. We hebben jonge spelers ingehaald die nog veel progressiemarge hebben, die al veel progressie hebben gemaakt dit seizoen. Je ziet dat wij de meeste goals hebben gemaakt, minste tegen. Dan zit er evenwicht in het team, we gaan nou 2 klappers kwijtraken. Dat is super erg, maar goed, het zij zo, daar kun je wel over blijven janken, maar we moeten gewoon proberen mensen aan te trekken die het niveau van Ruud een klein beetje gaan benaderen. Goed. Er zit balans, evenwicht in het team. We gaan 2 klappers kwijtraken. Ben je het eens met Erik Gerritsen? Ja. Ik zei net dat Van Hooijdonk naar meedeed de best mogelijke opvolger was. Maar dat kwam omdat je liet kiezen tussen 2. Ja, okay. Ik vind Gorre-Vesteling is ook een uitstekende speler met toekomst. Maar ik denk dat PSV juist nu het en Niels en Van Nistelrooy kwijtraakt, het meest gebaat is als je de keuze kunt maken. Ja. Met een meer ervaren speler, een oudere speler, een routinier, die bijvoorbeeld niet alle last op de schouder van een brugging gaat neerleggen. Want als Fennegor of Hesling komt, krijg je wel 2 hele jonge spelers naast elkaar. Met Europees voetbal voor de boeg vind ik dat wat riskant. Dus ik vind Van Hooijdonk een redelijk goede keus. Jawel, maar Van Hooijdonk staat nog onder contract bij Vitesse. Dus Vitesse gaat ook een transfersom vragen. En dan heb je een vent van 30 die je helemaal af moet schrijven in 2-3 jaar. Daarbij komt dat de blijvende spits heel graag samenspeelt met Jan Fennegor of Hesseling, die hij nog kent uit zijn Twente-tijd. We hebben het over Brugink. Dat is Brugink. Ja. En dat zijn 2 jonge kornuiten die de hele toekomst nog voor zich hebben. Als ze die lang vastleggen, dan kunnen ze na 3 jaar daar ook weer een vermogen vervangen. Het zou me overigens niet verbazen dat, PSV dat grote plannen heeft. Misschien wel besluiten om ze alle 2 te kopen. Want de handelswijze van PSV momenteel is een hele snelle. Ik bedoel, ze kopen van alles en nog wat. Met alle respect. Ja. Andere clubs, daar hoor je nog helemaal niks van. Van Ajax, Feyenoord en ook van Vitesse uiteraard niet. Want die zijn blij als de spelers weggaan. Ja. Dus ja, goed zaken doen met Vitesse momenteel. Vitesse die roept nu al, er valt over te praten voor hun beurt. Dan denk ik, nou, dan ben je wel erg gulzig, zeg. Ja, maar die hebben het geld heel erg nodig. Dus nu Van Hooijdonk kopen zou misschien wel eens goedkoper kunnen zijn dan ooit tevoren. Dan heb ik het over 20 miljoen of zo, hoor. Dat is nog een waanzinnig. Ja, maar die clubs weten wel dat PSV wat cent in de zak heeft. Ja, dat klopt. Ja, maar dat weet Twente ook. De feestvreugde, die was er. Een beetje domper is de verkoop van Van Nistelrooy. Voor 65 miljoen weliswaar. Een bedrag dat mij persoonlijk een beetje tegenvalt, maar dat terzijde. Is Van Nistelrooy dit bedrag waard? Ondanks het feit dat ik net zelf zeg. Het gekke is dat het hoogste bedrag is wat Manchester United zelf ooit betaald heeft aan een speler. Ik geloof dat Stam was 10 miljoen. Pond. En dan zit er nog iemand tussen. Ik weet niet wie dat is. Maar dan komt Van Nistelrooy. Dat is dus voor onze begrippen, jij vindt het al tegenvallen. 65 miljoen, dat gaat wel, of 70 miljoen. Dat heeft een beetje te maken met de hype. Hè, maar voor Manchester is het heel veel. Dat geeft ook aan hoe het beleid van Manchester is. Ja. Dat is toch een uitgekiende club. Hoewel ze nu alleen maar top. Ja, maar wel een probleem hebben ze nu. Omdat Edwards heeft gekocht en Ferguson niet helemaal ermee eens was. Maar ja, natuurlijk is Van Nistelrooy dat waard. Want dat is een speler met toekomst. Die gaat er ook in Engeland 20 inschieten, hoor. 65 miljoen waard? Nee, ik vind niet één speler is 65 miljoen waard. Stam was ook 50 miljoen waard. Nou, je kunt toch niet zeggen dat Stam... 35 miljoen gekocht. Ja, oké. Maar goed, is er nu ook al 50 waard. Dus die hele prijzenhouden in de voetbalwereld is niet alleen immoreel, maar het heeft ook geen zin meer. En ik ben dus een hartstochtelijk voorstander van een richtlijn van de Europese Commissie die dat hele transfergedoe uniformiseert, zodanig dat de handel in mensen dat die eindelijk is ophoudt. Ja, op zich ben ik het daar volkomen mee eens. Maar de vraagstelling was wat anders. Ja, klopt. Dat ging over of de hoogte van het bedrag verdedigbaar was voor mensen. Ja. En gezien het geld wat de club zelf heeft,
en de enorme reserve die de club heeft, is het voor mensen. Als je nu al hoort wat Lazio wil betalen voor Rivaldo. Ja, maar daar geloof ik helemaal niks van. Het gaat alles maar verder. Dat vind ik geruchten. Als je ook leest wat er gezegd is over gegevens over de transfersom voor Van Nistelrooy. Dat lag al boven 100 miljoen op een gegeven moment. Ja, dat klopt. En nu is dat... Die wekelijkse het schafot bij... De Volkskrant, dat is een beetje een grapje. Ja, oké, maar dan nog. Maar... We kijken het toch met z'n allen. Gezien de kracht van de club is het niet veel voor mensen. Maar je hebt gelijk, de waanzin die houdt nog niet op. Maar het stopzetten van transfersommen of het vastleggen van een bepaalde grens, dat geeft ongetwijfeld het gevolg dat de zwarte gelden gaan worden betaald. Ja, want de voetballerij, dat weten we toch uit ervaring, die laat zich niet vangen door reglementen. Nee, maar laat zich niet vangen door reglementen. 65 miljoen, Ferguson heeft gezegd van Nistelrooy, dat is een investering voor de toekomst. Kun je zeggen, voor 65 miljoen, is dat niet een beetje raar? Hij gaat hem langzaam brengen. Maar meneer Ferguson doet een beetje zuur. Hij is een beetje boos dat het uitgelekt is tegen zijn zin, want hij heeft nu een titel van adel en dat is natuurlijk ook een beetje een baasje aan het worden. Maar hij heeft die Van Nistelrooy heel hard nodig. Want die Van Nistelrooy krijgt er gewoon een basisplaats als hij fit is, hoor. Ja, ja. Daar hoeft niemand bang voor te zijn. Die gaat hij niet voor zich te brengen, denk ik. Absoluut niet. Die komt gewoon... Want die schopt daar echt een hele hoop goals erin met de vrijheid die je daar nog krijgt. Ja, maar dat doen ze nu ook al, hè? Want ik heb nu vanochtend nog weer even zitten kijken naar Match of the Day, naar de samenvattingen. En wat goal en Yorker inschieten voor Man United, dat is ook niet verkeerd. Ja, maar wie moet er verdwijnen voor Van Nistelrooy? Dat weet ik niet, maar ik denk dat Van Nistelrooy beter is dan alle 4, 5 spitsen die ze onder contract hebben. Is dat zo? Oké, mee eens? Ik ben het er mee eens. Ja? Van Nistelrooy wordt een absolute topper in Europa. Het gek is wel, of het opvallende, over York en Cole gesproken. Ja. Dat ze eigenlijk nooit zeker waren van hun plaats. Klopt. En dat heeft volgens mij niets te maken met het rotatiesysteem, maar meer te maken met het feit dat hij niet tevreden is over hoe beide functioneren. Ze halen er te weinig uit. Ja, maar het spulletje schopte er wel veel in. Cole 19, York 13, Scholes ook nog 12. Ja, dat klopt. Mensen willen naar de absolute top toe. Hè. Die willen echt naar de. Dus ze hebben dus vorig jaar al gewonnen met enig fortuin in de finale van Bayern München. Dit jaar zijn ze eruit gedonderd door notabene Real Madrid. Dat is geen absolute top, hoor. En ze willen dus de komende jaren daar weer heen. En dan hebben ze gewoon Van Nistelrooy nodig. Punt uit. Ik vind het een hele goede aankoop. Maar Ronaldo is ook absoluut de top. Alleen Inter heeft er weinig plezier aan beleefd de voorbije jaren. Ja, dat is het probleem. Maar dat is een totaal andere speler. Hè? Die heeft ook een heel circus van onderwereld om zich heen. En Van Nistelrooy koop je gewoon sec en daar kun je op vertrouwen. Ja, maar... Ik denk dat Hugo bedoelt, als er ook wat misgaat, dan is het ook gedaan. Ja. Maar ja, dat kun je ook met een maandagauto kun je dat ook hebben, Hugo. Zijn jullie het ineens dat Van Rai per se op de Nederlandse markt opereert als hij naar een nieuwe speler zoekt? Ja, ze hebben Claudio teruggehaald. Vind ik niet zo gek, want vond ik best een aardige speler. Ja. Teruggehaald uit Brazilië. Dan hebben ze John de Jong gekocht, een Hofland gekocht. Daar begrijp ik helemaal niets van, die de Jong. En Kevin Hofland daar betalen ze 10 Ramzi. Miljoen voor. Ja. En die jongen die haalt nauwelijks het niveau om bij FC Utrecht in het eerste te spelen. Ja, maar dat is nou weer het vreemde. Ik ben het natuurlijk wel met Hugo eens dat de bedragen waanzinnig zijn. Maar 10 miljoen is dus niet veel meer. Het gekke is wel dat je daarmee door hem te kopen... Voor hem vind ik het heel veel. Jawel, maar ze halen hem nu wel weg bij Ajax, Feyenoord of wie dan ook. PSV is bezig met zichzelf, PSV is bezig met jeugd op te leiden. PSV is bezig om de concurrentie vooral niet sterker te laten worden. Ik denk dat er ook een soort van politieke coquetterie achter zit. Hè? Al de andere clubs worden zo langzamerhand een vreemdelingenlegioen. En PSV die gaat uitpakken met dit is Hollands, dit is van eigen bodem. Nou, dat vind ik niet zo slecht. Nee, maar het is politiek ook. Want je kunt niet zeggen dat wat ze nu gekocht hebben... Dat vind ik een goede politiek. Je kunt toch niet zeggen dat Hofland en De Jong dat wereldtoppers zijn? Nou, wacht even. De Jong niet. Maar Hofland vind ik een van de beste jeugdige verdedigers op de Nederlandse velden. Vind ik een uitstekende aankoop. Nou, beide zijn al lang niet daar waar ze voor PSV zouden moeten zijn. Niet in de Champions League. Maar PSV is bij mijn idee wel bezig door al die aankopen te doen om gewoon voor lange tijd de eigen toekomst veilig te stellen. Die gaan gewoon de komende jaren de Nederlandse competitie overheersen. Want als er nog een topper komt, gaan ze hem ook nog kopen. Ajax en Feyenoord komen niet meer datgene wat PSV wil. Althans, zeker in Nederland niet, maar ik geloof ook niet eens elders in Europa. Dus PSV is bezig een zeer dominante positie op te bouwen. Okay. Nou, dat kun je niet kwalijk nemen. Dat kun je maar net zo lang doen als je selectie groot is. Hè? Want op een gegeven moment houdt het een keer op. Want je kunt wel 30 voetballers hebben. Dan kun je ze toch ergens moeten parkeren. Maar PSV heeft ooit geluisterd naar Bobby Robson. En toen hebben ze allerlei onbeduidende derde rangs buitenlanders binnengehaald. Dus ik denk dat Van Rai zijn lesje geleerd heeft. Ja. En die gaat nu op zeker. Ik denk niet dat je dat Bobby Robson moet aanrekenen. Arnese, die zit ook al een halve eeuw bij PSV. Ja, die was daar ook niet gelukkig in. Volgens mij gaat die over het aankoopbeleid. Maar internationaal, jongens, heeft PSV toch tot op heden niet echt gepresteerd. Hè? Ondanks alle aardige en bemoedigende woorden. Dit seizoen wel, hoor. Ja?
Ja, ik vind dat Champions PSV... Champions League is inderdaad wat te hoog gegrepen nog. Maar voor de rest maar... Nou, het was wel een aardige groep waar ze in zaten. Uit mijn hoofd met Glasgow Rangers, Valencia en Bayern München. Ja. En volgens mij zijn Bayern München en Valencia tot de laatste vier doorgedrongen. Ja. Dus het was een aardige tegenstander die ze hadden. Dat had ook omgekeerd kunnen zijn als PSV was doorgegaan. Dat hebben we ook gezegd. En het team is nu al wat verder PSV dan in die periode, hoor. Ja? Jawel. Je denkt dus dat PSV het volgend seizoen... ondanks het feit dat Niels en Van Nistelrooy weg zijn... internationaal in de Champions League. Wanneer ze Fennegoor of Hesseling halen, dan denk ik dat het niet eens zoveel gaat of schelen. Van of van Hooydonk. Ja, ik denk dat het gemis van Niels, dat nog heel erg doorslaggevend zou kunnen worden. Want Niels was niet alleen de stilist op het veld, hij was ook de sfeermaker. Hij nam de jongens elke maandagavond mee naar Hasselt, naar de disco's. En Niels was een centrale figuur buiten het veld. Ja, maar Hugo Niels was ook de man die nooit mee verdedigde wanneer de balverlies was. Nee, dus ja. Ik vond het echt een salonvoetballer en ik vond de inbreng van hem een beetje overtrokken zelfs. Ja, ik geloof niet dat PSV volgend jaar al meteen hoge ogen gaat gooien in de Champions League. Dat geloof ik niet. Ik geloof wel dat PSV, dat zei ik net al, heeft veiliggesteld dat het de komende jaren zal kunnen blijven deelnemen in de Champions League. Waar Feyenoord er eigenlijk nu zo bang voor zijn, dat zal PSV niet meer overkomen. En Nederland moet blij zijn met PSV, vind ik op het ogenblik. Want die club die toont nog ambities en die kan het ook nog financieel waarmaken. Ja, is zeg maar de verkoop van twee man zoals Van Nistelrooy en Niels voldoende, zeg maar, om... Nou, Niels niet, het levert niks op. Maar Van Nistelrooy heeft een miljoentje 40 op, denk ik. Ja, maar om je kast te spekken zodanig dat je kunt zeggen, daar kan ik nog wat mee. Daar kun je twee fatsoenlijke bruikbare spelers van halen. Nou, als je een beetje kwaad maakt, heb je vier keer Paul de Jong, dan is het ook gedaan. Ja, maar goed, dat vind ik dan een slecht voorbeeld. Maar ik denk dat er ook iets goeds voor te halen is. Ja, maar net zei, moet je toch niet onderschatten in mijn onbescheiden mening, is... dat PSV wel gewoon bezig is om Feyenoord en Ajax bijvoorbeeld op tal van terreinen tot dusver de loef af te steken. Dat is ook niet moeilijk, hè, Kees? Nee, maar het is wel heel typerend en ook pijnlijk. Ja, ze letten wel op bij Feyenoord en Ajax, maar ze kunnen denk ik even niet. Feyenoord kan niet en Ajax weten we niet. En Ajax weten we niet. En of ze de juiste spelers kunnen vinden. Dat klopt, maar John de Jong zou naar Ajax hebben gekund, heb ik begrepen. Nou, die had het dan gewoon laten gaan. Dat hebben ze dan ook gedaan nu en ik denk dat het fout is. Oké. Feyenoord Ajax was een spannende, maar voetbaltechnisch gezien... matige wedstrijd. We hebben het gehoord aan het statement van een van onze panelleden. Vooral Ajax was in de eerste helft onthutsend slecht. Hebben we toch genoten? Ik zal bij jou even niet vragen. Van jou weet ik het al. Ik heb hem op tv gezien vanmiddag. En ik heb op anderhalf uur op het puntje van mijn stoel gezeten. Van de spanning. Ja. Terwijl het voetbaltechnisch natuurlijk niet leuk was. Nee. Maar het was wel een wedstrijd. Ja. Hugo? Nou, ik vond het een beschamende vertoning van Ajax. Een beetje zoals in Den Bosch enkele dagen eerder. En ik vind als je als club met die historie zo'n spelvertoon op de mat legt, dan moet je eigenlijk in staking gaan. Dan moet je de hele bende verkopen, de hele arena verkopen, de kantine mee verkopen, alles moet weg. De kantine mee verkopen, de kantinejuffrouw mee verkopen. Maar Hugo, luister, die historie kan toch geen aanleiding zijn om briljant te voetballen? Je kan toch wel eens, ondanks prachtige historie... Oké, maar dit is zo'n dieptepunt. Ja. Het is niet om aan te zien. En dat twee keer in successie. Ik bedoel, dat kun je supporters niet... Dat vind je erger dan een Grieks drama? Dat is veel erger. Dit is gewoon bozaardig in de slechtheid. Nou, ik zei net... bozaardig in de slechtheid. Ja. Kijk, ik heb de rest in het stadion gezien. En ik heb ook, net zoals Derk, zo het puntje op mijn stoel gezet, omdat het echt spannend was. Ja. Maar het was niet gelijk aan het statement dat je op de kop Ik heb het in het statement niet gehad over het inhoudelijke, of wel over het inhoudelijke gehad, niet over de sfeer en de entourage. Ik heb juist gezegd, haal hem weg uit de sfeer en de entourage en het stelt niks meer voor. Exact. En dat is pijnlijk. Ik vond het heel spannend. Ik heb me niet verveeld. Ik vond een Engelse wedstrijd tussen Bradford City en Derby County. Ja, 4-4. Dat niveau vond ik het. Ja. Nou, daar heb ik me niet bij verveeld. Want dat heb ik niet gezegd. Nee, ik heb me niet verveeld, maar het was wel heel slecht. Als je Arveladze ziet stuntelen... Hè? Ja, dat vind ik een sneu voorbeeld, eerlijk gezegd. Ja, sneu voorbeeld. Maar voor open doel. Ja. Dan moet je toch collectief zelfmoord plegen. Wel, maar daar kan ik ook tegen inbrengen... dat de twee Deense vleugelspitsen van Ajax het aankijken bijzonder waard waren vanmiddag. En Bosveld bij Feyenoord heeft ook een uitstekende wedstrijd gespeeld. Hugo heeft het opzetje gegeven. Als je naar de twee vleugelspitsen, Kronkjer en Laudrup en misschien Kivu houdt... mag je dan de rest, zoals Hugo zegt, bij het grofvuil zetten? Nee, dat gaat me te snel. Maar het is wel zo, dat zei ik ook, op enkele uitzonderingen na... was het niveau nogal slecht. En als je gaat kijken wie er echt opvielen, in goede zin... vond ik de eerste helft ook lange tijd Kroes heel goed spelen. Nee, ik heb het over de drie ANC's. Maar ja, Kronkjer, Laudrup en Kivu. Mag je dan, in navolging van wat Hugo zegt...
de rest bij het grof vuil zetten? Nee, ik denk dat Knopper nog wel wat kan bereiken. En de Richard Witsch ook niet zo slecht is. Die tweede nog bij en dan is het over. Ja, maar de rest al die donkere jongen die na de rust inviel, vond ik niet slecht met die moeilijke naam. Ja. Oké. Goed. We blijven even bij Akibuku. Rustig. Ik heb geen idee, want ik zeg alle wielrenners verkeerd. Ik waag me niet naar namen, Kees. Luister even. Ja. Het gaat wel over voetbal, ja. En de nonchalance van Grim. Hè? Heb je die weer gezien? Maar dat is een keeper van Cambuur, niet van Ajax. Oké, maar hij speelt bij Ajax. Maar dat is treurig. Hij heet Yakuba, de voetballer. Maar dat terzijde. Volgens Jaap de Groot Yakubu van de heet hij. Yakubu. Oké, Yakubu. Ja. Nou, nu zijn we er toch met z'n allen uitgekomen. Ja. Het duurt even. Overigens weer een jongen van 18 jaar. En zo zat hij van de vaart, die heeft woensdag geloof ik meegedaan, is dat nu op de bank. Er zijn dus wel jonge spelers bij Ajax. Maar of die nou ooit het niveau zullen gaan halen... Die van de vaart wel, vind ik een hele goeie. Ja. Ik vond Westerhof wel opvallen, moet ik zeggen. Ook vanmiddag weer, wandelend langs de lijn, alsof het allemaal heel spannend... Het begint op een trainer te lijken. Het begint op een trainer te lijken. Alhoewel, in de persconferentie was het weer minder. Maar dat terzijde. Ik vind hem heel leuk. Ik vind een hele oolijke man. Ja, maar het is een fantastische man. Ja, oké. Maar goed, voor de provincie, niet voor Ajax. Kijk, Foppe de Haan, dat is eigenlijk de man... Daar is hij weer. Ja, Foppe. Wat heb je toch met Foppe? Nou, Heerenveen spelen straks Champions League. Ja. Ja, dat is op zich leuk. Fantastisch. En dan zullen ze in diverse talen in de wereld zich afvragen wat Foppe betekent. Friesland Foppe. Dat wordt het natuurlijk. Friesland Foppe. Maar het is wel ongelooflijk, hè, dat die club al een aantal jaren zo goed draait... Ja, je kunt zeggen wat je wil, Lurling en consorten. Dankzij Riemer en Annie, hè? Nou, Riemer en Annie hebben Johan. Een groot aandeel erin, heb ik verleden week. Ik heb dat gehoord. Ja. Johan heeft duidelijk gemaakt dat Foppe daar weinig in te melden heeft. Ik wilde naar Co Adriaanse, want volgens... Rustig. Ja. Volgens Jaap de Groot van Telegraaf heeft Co Adriaanse met Ajax... want Co is toch een beetje stout geweest, zet hij in zijn column... als opvolger van Jan Wouters... al in januari zou zijn benaderd. Nou, dat hebben wij hier aan tafel een aantal keren besproken. En toen zeiden we van, ja, zou dat wel zo zijn? Jullie en Jaap de Groot hebben gelijk gekregen. Ja, ik wist niet dat ook meneer Van Wijk erbij betrokken was, hoor. Nee. Ik wist alleen van Ralf Lezer. Maar het is natuurlijk een beetje lullig voor Co. Want Co is dé principiële man van Nederland. Net als zijn alter ego Louis van Gaal. Ja. En Van Gaal was ook al rond met Barcelona. Terwijl Bobby Robson nog nergens wat van wist. En dat doet Louis, of dat doet Co nu ook. Echt chic is het niet voor mensen die de principes zo hoog in het vaandel hebben. We zijn dus ouderwets voorgelogen. Er zijn geen principes in het voetbal. Dat is juist de leugen. Jij hebt dus altijd gelijk wanneer jij zegt de leugen regeert. De leugen regeert, ja, natuurlijk. Ook in het geval van Co. En zeker in het geval van Van Gaal bij Barcelona. Is dat, Kees, is daar nou echt, zeg maar, fatsoenlijk over te praten? Over dit soort zaken? Met wie? Met ons. Kunnen we met enige distantie zeggen... van ja, maar daar zitten nuances in, dat moet je zus zien of zo zien. Of kunnen we gewoon zeggen... nee, dit is gewoon ordinair liegen, jongens. Onbeschaafd. Ja, Oké, dat is... Maar niet verboden verder, geloof ik. Nee, Jaap schrijft het wel aardig. Een beetje stout geweest. Want in deze tijd is het... Een beetje stout geweest is het. Als het zo is, als Jaap de Groot schrijft... dan, als Jaap heeft dus gelijk, als het zo zou zijn, had het gewoon gesierd om het te melden. Ik ben al in januari, zo moeilijk is dat toch niet, in januari al benaderd... dat in geval van een mogelijk vertrek van Jan Wouters... ik aan de beurt zou zijn. Ja, dat heb ik gezegd, ik ben voorlopig in de wachtkamer beschikbaar. Nou, is dat nou zo erg om dat te bekennen? Dan ga je het ontkennen, word je laterhand weer van leugen naar uitgemaakt. Dus het is allemaal te klein voor woorden. Het bewijst dat Jan Wouters eigenlijk permanent is aangevallen... ondergronds door de vijfde kolonne. En dat hij nooit de soevereiniteit van zijn eigen mandaat heeft gekend. Altijd gerommeld in zijn rug. Dat is hier aan tafel altijd. Ook. Ja, en wanneer Jaap de Groot schrijft, een beetje stout geweest... dan vind ik dat toch een understatement, een beetje stout geweest. Maar... Het is gewoon ordinair. Ja, dat weet ik niet helemaal zeker, want nou gaat het een beetje te ver. Want nou belt meneer Van Wijk, dat is toch een redelijke naam in Nederland... president-directeur van de KLM, geloof ik. Ja, maar weet niet van voetbal. Nee, maar wel 40 jaar lid van Ajax. Eerlid van Ajax. Heeft het daar ook hier komen we straks op, hoor, trouwens. Ja, maar die meneer Van Wijk die belt dan op een mooie vrijdagavond Co Adriaanse op. En Co zegt vervolgens, ja, ik ga inderdaad weg bij Willem II. Hoezo, is er bij jullie een vacature? Nee, is nog geen vacature. Komt hij wel? Ja, je weet me te vinden. Ja, is dat nou zo? Maar zo is het niet gegaan, man. Nee, ik was er niet bij. Nee, ik was er ook niet bij. Maar anders had Co nooit FC Utrecht afgezegd. Later, exact. En ik vind nu dat dat trainersclubje van Jan Rekenmaar is... iets ervan moet zeggen. Want die hebben ooit Henk Nienhuis en Popovic gerolleerd. Maar dat is de muis. En toen...